Had je het enige idee wat voor windkracht dat het nou is? Ah, 7, soms 8 misschien. Ja, En ken het dan wel? dat gaan we zo meteen zien. Geen idee. Als het volgens jij er dier? Nou, met zulke harde wind nog niet, nee. Nog nooit eigenlijk, nee. En waarom dan nou wel? Ah, voor de kick. Ja, niemand staat op het water en ik wil als laatste dit jaar nog op het water hebben gestaan. Dus ja, dat is ook altijd wel een sport hier een beetje op de club. Ja, het kent zo wel. Maar dit is wel, ja, dan is het met 1 rakje wel gebeurd. Maar ik hoop dat hij nog ietsjes gaat liggen de wind, maar nou ja, we gaan het zien. Stel je nou voor dat het misgaat, wat dan? Dan hoop ik dat mijn mede-collega's of service mij opkomen halen met een bootje. Maar ja, dat hopen we. Zwemmen, dat wordt hem denk ik niet. Succes jongen! Dank u wel. Nothing to hold but the memories and frames. Oh, they remind me of the battle I faced. Without your love, without you I tried. Somebody save me, I'm going down. And I don't even know how I survived. Marco, Jo, volgens mij ben jij zo gek als een deur. ja, dat zeggen ze wel eens, ja. Maar was het leuk? Ja, koud. Maar wel de moeite waard. Ja, zeker weten, zeker weten. En denk je nou echt dat je de laatste bent? Geen idee, we zullen het zien. Ja? Ik hoop dat het nou snel dichtvriest. Dan kennen ze niet meer. Maar heb je wel de moeite waard? Ja, zeker weten. This is what it feels like. Ik ben hier 2 hele dagen al bij de GGZ aan het werk in Blommenkas. En dat is prachtig mooi werk. Ja. Ja, En heeft ik mooi geholpen bij de kriesmerk. ja. Ik heb onder andere Rijdsnijd, Boetendoor. En dat wie ik weer prachtig mooi werk. Ja, ik vind hier alles wat je dacht vind ik prachtig. Ja? Het is voor mij hier vakantie. Ik zit hier al 25 jaar op de groentekas. Zo. Ja, zeker. Dat is vrij lang. Het is gekomen toen ik overspannen werd. En ik werkte toen bij sociale werkplaats. Heb ik gewerkt en toen ben ik overspannen geraakt. Ja. Fikkie stoken is altijd mooi. Oh nee. En de wind er wordt bij. Ik ben hier te gast bij Mind Up, hè? Wat is dat? Dat is, ja, hoe noemen we dat, Anton? Mensen die aan het werk zitten hier van de GGZ. Die mensen die zitten dan hier aan het werk. En waarom ben jij hier aan het werk? Ik zit hier op het GGZ-terrein en als ze mij, ik zit bijna een jaar hier en dan gaan ze me zijn van, maar wat werk voor die ziekje. Nou, ik zei, dat lijkt me wel wat. En waarom zit je hier? Ja, yield is minder. Van alles. Ik ga op een kermis werken, dat ga ik mee in. En dan hadden ze zijn van, dat is net goed voor dat je op een kermis aan het werk. En ik ga geen huis, dus waar maak ik dan heen? Dus ik kan wel er op straat of begin te zwerven op naar mijn huid, dan mijn huid had er ook niks aan.
Die is ook al bijna 70. Nou, Dus ik maar zit- Jilt omgaan, dat is jouw ja, probleem. ja, ja. Als ik boodschappen maak van een beetje dan voor het eten hier voor de groep, dan gaat de begeleider in mij. Die shot dan wat ik uit jou. Maar, Want dan was jou hier gewoon te vol. ja, ik maak net over de 24 euro heen. Iedereen die heeft er zijn steentje aan bijdragen. Sommigen hebben alleen zich bemoeid met timmeren, anderen hebben het schilderwerk gedaan. Weer anderen hebben metgeholpen om de boel in te richten. Super. Iedereen draagt zijn steentje bij. En het leuke is overal een prijsvraagje in voor Serious Request. Ja, natuurlijk, want dat is het goede doel waar we voor bezig zijn dit jaar. Ik ben al heel skoft alleenig en op lijst rond wat u te hangen. Die oors niks is goelen. En ik kon net zeggen waarom. Nou, toen wie ik dus eigenlijk super ingestaan. En toen hebben ze mij via MindUp, de werkvoorzieningskap van de GGZ, hebben ze het advies om hier te proberen in de blommenkas. En nou, dat wie het ai. Dat wie, dat heeft mij de meesten en het werk hier alle jaar, ik maak het zo graag doen. Er is nog nooit iets geweest wat net mooi weer. Ik heb even een hele verse pot. Dat zijn allemaal mooi. Ik denk ik haal even een nieuwe voor jullie. Ik heb begrepen dat die Kriesmeijer keer al 20 hier is. Ja, klopt. Ja, zeker. Ja. Ja. En je hebt alle 20 keer mooi hoor. Ja. Een kerstmarkt is toch gezellig. Dan komen de mensen bij elkaar. Nou, een praatje maken en zo.